Foute paas, overname Zwolle. Hier ligt ruimte van de streek en de uithaal. En een geweldige redding van Haan. Eerste grote kans van de wedstrijd. Geweldige fout in de opbouw bij Van der Werf. Van der Streek besluit het zelf te doen. Pereira zorgde voor de afleiding, maar wat een fantastische redding van Warner Haan. Van Hintem. Keeper blijft staan en het doelpunt voor Zwolle. En net als in de competitiewedstrijd opent hij de score hier in Leeuwarden. Thomas Lam met de 0-1, 24e minuut. Het is een goede hoekschop van Van Hintem. Zijnstra blijft staan en Lam kan vrij inkoppen. Druk neemt weer wel toe van de thuisploeg. Narsing, handig balletje. Bakker, Narsing is doorgelopen. Bakker met de voorzet aan iedereen voorbij. De Ridder met Van Polen. Voorzet van de Ridder. Bakker legt terug. Ook Betje. En weer Haan. Wat een reflex zeg van die doelman. Of hij er zelf nou heel veel weet van heeft. Dat is de vraag. Ik denk het toch wel. Dan is het fameus keeperswerk van Warner Haan. Becker is snel en is sneller dan doelman Zijnstra. Giraldo Becker krijgt hem voor de goal. En dit had de 2-0 kunnen zijn voor Zwolle. Brama. Thomas krijgt de bal wat gelukkig mee na het duel met El Macrini. Thomas kan nu doorlopen en kan nu uithalen. En nu wel. Nu 2-0 voor PEC Zwolle. Ryan Thomas, die zojuist de kans op 0-2 liet liggen. Maar dit voortreffelijk doet. Even profiteert van de twijfel achterin bij Cambuur Leeuwarden. Dan schiet hij de bal onberispelijk langs Zijnstra. Ook Betje wint weer een luchtduel. Narsing op volle snelheid. Niet te halen voor Van Hintem. En de aansluitingstreffer. Het is 1-2. Voortreffelijke goal van Virgil Narsing. Spanning helemaal terug. Zo wil je het hebben natuurlijk als trainer. Na zo'n mokerslag, zo'n 0-2. Snel weer een doelpunt terug. En dat is wat Cambuur nu te pakken heeft. Na 55 minuten. Over de as van het veld. Bitici. Een soort stoermoen drangvoetbal nu van Cambuur Leeuwarden. Volle bak. Richting Warner Haan met de Narsing nu aan de bal. Narsing van Polen uit balans. En 2-2. Weer Narsing. Weer Virgil Narsing. Alle tactiek lijkt overboord gekieperd door Cambuur naar die 0-2 van Ryan Thomas. Het is volle bak vooruit. Het resulteert in twee snelle treffers van Virgil Narsing. Het is weer gelijk. We kunnen eigenlijk weer opnieuw beginnen. Na een uur voetbal. Maar daar komen ze weer. Met ook Betje. Maar we leiden toe. Ook Betje nog altijd. Dat sterke lichaam, maar een blessure bij PEC Zwolle. Ook Betje weigert die bal buiten te spelen. En de kopbal gaat maar net naast van der Streek. Schade valt mee bij Thomas. Ja, die daar vol geraakt had op de binnenkant van de enkel door ook Betje. Becker is rap. Becker is gezien. Becker moeilijk ook. Och, die invaller spits op het laatste moment voor Nijland. Had zich hier toch tamelijk onsterfelijk kunnen maken. Van der Streek. Rosheuvel. Kan Cambuur er nog een keer uit. Ook Betje op snelheid. Rosheuvel geen buitenspel. En Narsing kiest positie. Of gaat Rosheuvel het helemaal zelf doen? Narsing voor de goal. Rosheuvel zelf. Maar geen 3-2. Wat een kans nog voor Cambuur. En de knie van Haan. Zorgt ervoor dat we deze wedstrijd gaan verlengen met twee keer in kwartier. En valt hij daar voor de voeten van Lukoki. Lukoki doet het! Notabene tegen Cambuur Leeuwarden. 2-3 in de 108e minuut via Jody Lukoki. En dat doet hij dan tegen de ploeg waar hij vorig jaar zo'n goed seizoen heeft doorgemaakt. Verre inworp. We gaan wat mensen onder de bal door. En dan valt hij voor de voeten van Lukoki. En is de doelman van Cambuur Zijnstra kansloos. Barto achter de bal aan. Barto, hoek is krap. En weer een redding van Haan. En dan de rebound voor Rosheuvel. En nog één. En een corner. Ze geven simpelweg niet op, Cambuur Leeuwarden. Blijven knokken, blijven hopen.
Hoekschop Cambuur verlengt en op de doellijn staat daar weer iemand van Zwolle in de weg. De druk wordt gigantisch op de goal van Haan. Maar Zwolle houdt nog altijd stand in die tweede verlenging. Bitici. Reine kiespositie voor de goal. Bitici, weer een overtreding. Nu wel gefloten, vrije trap. Op een bijzonder prettige positie voor een rechtspoot. Senan Bitici. Hij heeft de traptechniek om de bal binnen te krullen, Bitici. Anderhalf minuut voor tijd. Bitici. Oh, en Haan. Wederom Haan. Op cruciale momenten in deze wedstrijd heeft hij de ploeg er doorheen gesleept. Andermaal een voortreffelijke redding. En daar fluit Guze Bujuk voor het einde van een waar spektakelstuk. De eerste kwartfinale in het bekertoernooi waar Zwolle uiteindelijk aan het langste eind trekt. Dankzij een goal van Lukoki tegen zijn vorige ploeg, tegen Cambuur Leeuwarden. Waar hij opbloeide vorig jaar. En die lijn trekt hij door in Zwolle. Hij is de matchwinnaar met een goal in de verlenging. 3-2 en PEC Zwolle dus andermaal door naar de laatste vier.